Hij doet 8 minuten en 3. Hallo kijkers van mijn kanaal, ik ben Gideon. Doe een like, abonneer en doe het ringeling een belletje. Vandaag ben ik met Daan. Mijn naam is Rob. En we spelen vandaag Roblox. Ik zei toch rot video? Rot video. Ik kan ook mijn facecam doen. Kijk, ik heb ook mijn video is gemaakt voor kinderen. En we gaan vandaag weer YouTube Simulator. Met Daan misschien als hij het wil. 3 maanden geleden begon ik met YouTube. Echt? Hoe kan je dat weten? 12 weergaven maar. Loltrappen was dat dan? En je begon niet 3 maanden geleden. Een jaar. Nog niet eens een jaar, gek. In 2020 begon 4 juni. Hallo. Ja, het is van nu juli. Ik heb het spel uitgespeeld. Vandaag gaan we rebuilden. Ik heb het ook uitgespeeld. Dat is wel waar. Jij zei soort van. Is het echt waar? Wat? Kijk. Je zag niet. Toen had je nog een boek. Ja, gekke bleed en een gekke video. Maar vandaag doen we weer dit. Ik heb ook weer dingen off-cam gedaan. Het lekt zo erg. Daan heeft ook dingen off-cam gedaan in YouTube Simulator, toch? Nou, Ja. eigenlijk alles off-cam. Ik heb echt alles off-cam gedaan. Maar kijk, ik heb ook kijk. Je moet even praten, of moet ik gewoon een intro maken. Oké, maar kijk, ik heb ook die Ruby Playbutton, dat wisten jullie al, maar Ja, Daan oké. niet. Van mijn kanaal. Vandaag gaan we weer Roblox. Ja. Moet je even laten. En kijk, weet je wat we doen? We doen YouTube Simulator en doe een like en abonneer. Doe een like en abonneer en doe. Het tringelingenpelletje. Ja, doe ook het tringelingenbelletje. Ik heb bijna de 2 biljoen. Ja, maar ik moet het opnieuw opstarten, pik. Ik heb de 2 miljoen al. Bijna. 2 biljoen. 2 biljoen. Ik heb miljoen. Dan ga je slidder. Slidder, pibi. Dat is stom. Kijk, ik heb er 2 biljoen al. Oké. Maar kijk, jullie wisten al dat ik zo'n nieuwe computer We had. gaan Iron Man Simulator, als ik dat kan spelen. Waarom? Ik moest 5 dagen wachten. Please wait 5 days before playing. Hoezo? Ik wil niks spelen. Oké. Doe gewoon YouTube Simulator, wat ik ook al niet spelen Nee, ik ben. kan jou niet joinen. Moet je even alles weer wegdoen. Ik heb meer dan 711 MB geweest. Wauw. Maar we zijn nu al 3 minuten aan het filmen, joh. Maar hij... Ik heb nog maar 1 minuut. Maar Daan, die heeft nu ook dit, zo'n studio. Dus ook een beetje met die green screens en ook weer die livestream. En kijk, ik heb een bank even off-cam gedaan. Ik moet ook nog even een nieuwe computer kopen. Ja, hier is de computer. Kijk, dit is mijn office computer. En dan doe je gewoon zo stoel. Dus kijk, als je gewoon thuis moet werken, heb je een mooie zitje. Minigun. Wat? Iemand heeft minigun. Oh ja, de minigun nou. Oeh, it's broken. Oh, stop. Oh, oké. Studio. Ik heb geen goede studio, mag je niet zien. Kijk, I'm going to record. jongens, als je de studio van Daan wilt zien, moet je even op mijn account kijken. Maar kijk, dit is de studio van Daan. Zijn kanaal heet Daan Gamer en mijn kanaal heet Gideon Gamer Pro. Maar kijk, dit is zijn studio. Ik ga mijn naam veranderen, dus... Want als je Daan Gamer opzoekt zonder hoofdletters, vind je heel veel Daan Gamers. Dus ik hoef alsjeblieft niet.
Heb je je hoofdletters dan gebruikt? Heb je je hoofdletters gebruikt dan? Nee, je moet zonder hoofdletters, maar dan kom je heel veel van Daan Gamer tegen. Oké, dus doe het met hoofdletters. Alsjeblieft, ja. Of zoek gewoon ik speel 2 games. Dat was mijn eerste video. Zodat je Ja, dan bij mij... doe maar even, ik speel 2 games. Maar kijk, ik breek echt mijn nek. Check, ik breek echt mijn nek. Edit video's. Kijk. Abonneer ook op mijn kanaal, Dat mensen was je in die je bij eigen Daan zet. kijken. Ik moet dus je... Kijk mijn dikke gaming PC dan. Ja, echt. Ik check mij. Ga eens even naar mijn studio. Moet je hier. En kijk, en nu gaat Daan aan jullie zien hoe goed mijn studio is. Wel goed, toch? Ja. Kijk, dit is die van Gideon. Hij heeft zo'n mooi werkding. Werken. Computer. De beer die livestreamt. En dan laat die playbuttons eens zien dan. Kijk, hij heeft de originele playbuttons. Deze kan je gratis krijgen. En ja, en weet je wat de code is? Roby Button. Ja, Met kijk, allemaal Ik schrijf hoofdletters. het wel even op. Met allemaal hoofdletters. Nee, Roby met 2 O's. Het was Roby Oh, ja. 2 O's. Roby. Button. Zonder spatie. En dan moet je dat invoeren en dan moet je dansen. Ik ga het zetten in de titel. Beschrijving of zo. Ja, beschrijving. Ook goed. En En kijk, dit is de code. Maar ik heb hem En al. dan krijg je die button waar Daan nu voor staat. Je laat deze rode. Deze en dan rode. laat die andere playbuttons eens zien. Hier deze gouden. En de zilveren. Maar de allerbeste is van de biljoen abonnees. En dat is deze. Dat is Dat is deze Ruby playbutton. ja, dat is de echte Ruby. Maar kijk, je bent nog 1 playbutton vergeten. Welke dan? Oh ja. En hier is die. Ja, oké. En vandaar. En hij heeft nog een hele beste playbutton. En, Ja, die dat, krijg je bij de 10 miljoen. en dat is de diamond. Ja, en dat was mijne. Kijk, en dit is... Kijk, ik heb 2 PC's en eigenlijk 3. Maar kijk, kijk. Ik ga eens weer hier naartoe. Dan leg ik wel even uit. Kijk, je ziet nu op Daans beeldscherm. Dit is mijn studio. En ga eens nu uit de studio. Nee, niet uit de studio. Maar weer in mijn studio. Maar kijk, ik doe dit. Heilige blokjes Gideon naar boven. Kijk. Wat je hier zag met die greenscreen was mijn studio. Maar wat je nu hier ziet, dat is mijn huis. Kijk. Lekker met een bank, vissenkom, een bed, een office computer om thuis te werken. Een visjes. Arcade. Ja, kijk, en hier heb je ook nog een arcade machine. Ja. Dat kan je op zijn dutje. Wat doe jij? Ja, wil jij ook je nek breken? Kijk, dat doe je gewoon zo. Kijk je nek dan. Kijk je nek helemaal naar We achter. are going. Doe die. Echte. Oh, edit video's. Dit is gek. Ga eens uit je studio. Nee. Check. Ah, Nu moet je even aan de kijkers laten zien. Oh ja, wacht. Oké, wacht even. Wanneer ik dit af heb. Nee, nu, want anders is dit wel heel raar. Ja. Kijk eens wat er met hem is. Oh. Ja, ik zit letterlijk op een hoofd. Ik zit letterlijk op... Boven ik kan je. het niet zien. Boven je. Boven je. Bij je. Ik ben invisible, maar kijk. Kijk, jullie kijkers vandaan. Je ziet nu toch niks, maar nu opeens wel. Ja. Magie. Dat is gewoon magie. Je kan het altijd op Gideon's kanaal checken wat er was gebeurd. Ja. Mijn kanaal heet Gideon Gamer Pro. En als dat niet werkt, En het Gideon is Seidel. Gideon met de G als een hoofdletter en daarna spatie gamer en daarna spatie pro. En dan dat allemaal zonder hoofdletters. Dus laat serieus gewoon tegen je beeld en als je de beginnerscomputer hebt.
Ja. Ik zet de game naam en de goede code, die zet ik allemaal in de reacties. Beschrijving. Beschrijving, ja. Of reacties. Doe maar beschrijving. Want de reacties lezen ze minder dan en beschrijving lezen ze meer. Want daar meer informatie over staat. Van de game en zo. Ik heb 10.000 coins, dus ik moet even naar upgrade. En ik raad je aan om dit te spelen, deze game op Roblox. Want het is echt heel leuk. Heel verslavend. De game heet YouTube Simulator. Ja, inderdaad. dit is Het is heel heel verslavend. Want ik zit er elke dag gewoon op. Maar kan je ook met zo'n arcade machine gewoon Ik kan deze kopen, deze large curved computer. Wil je dat? Dat heb ik wel een keer gedaan. Ja, purchase succes. En mijn money stijgt weer. Je moet niet stijgen. Oh, Oh, zo. dit is gewoon. Huh? Die van jou lekt gewoon omdat je zoveel doet. Ja, want ik Ja, zoveel net. tap. Moet ik mijn beer die mooie ding... Nee, mijn beer geef ik die en ik krijg die nieuwe. Ik heb niks aan mijn beer gegeven. Die livestreamt gewoon op Facebook. Zo, die monitor daar. Maar dit is het toch wel een leuke game. Vind jij dat? Heel lang niet. Dit is echt een aanrader. Ja. Nee, dit is voor mij verslavend, maar voor Daan niet. Nee, niet echt. Daan's Ik speel verslaving is GTA. Nou ja, daar heb je wel gelijk in. Ja, soms ga ik dit wel spelen. Ik moet geen... Maar de oei. Nothing to edit. Ik heb niks toe om te editen. Oh mijn god, dit duurt echt zo lang, jongen. Maar weet je niet hoe goed deze PC is? Kijk hoeveel monitoren. Gewoon 5. 5 beeldschermen. Ik heb de alien set, hè. Ik weet niet meer als ik die alien computer hier ergens heb staan. Nee, ik had hem wel. Ik moet nu alweer editen. Ik moet altijd editen. Oh ja. Oh ja. Ik ga straks nog even rappen, jongen. Ik ga je rapper poppen. Dat heb ik ook gedaan. Oh mijn god, dit gaat... Oké. Doei kijkers, doe like en abonneer en doe het ringelingenbelletje. Doei. Hij gaat nu weg trouwens.